Nou ja, ik ben bij de throttle bezig van mijn Boeing 737 cockpit. Om die wat gemotoriseerd te krijgen. Maar je hebt een cockpit? Ja, ik heb een cockpit. Tenminste, ik probeer hem uit te bouwen van een Boeing 737. Oh, macht. Ja, dat is al wat. Ja, zeker. Maar het werd feilloos en het werd hartstikke mooi. Ik zou eigenlijk een demonstratie doen. Ja, ik heb even een stukje vliegen. Ja, ik heb het zeker gedaan. Wat is jouw favoriete bestemming? Mijn favoriete bestemming? Gran Canaria. Nou, dan moeten we daar maar heen. Dan gaan we daar even heen. Ik zal even zien dat ik nog brandstof heb en ik denk het wel. En dan even checken. Zodat Shannon moet het lukken. Oké. Ja. Oké. En dan hebben we ook nog brandstof en dan vliegen we weer naar Gran Canaria. En dit is het vliegtuig van Boeken? Ja, dit is een vliegtuig. Wel een andere maatschappij daar in ben binnen, maar dat is mijn eigen maatschappij. Dat is de Air Friesland. En daar vliegen we eens mee. Nou, dan geven we maar, dacht ik. Nou, dan zal ik even zien hoe de baan vrij is, dat we even een taxi kennen. Friesland 567, fully ready for departure, runway 23. Dat jij er ook bij? Ja, direct bij. De meeste, de toren is nog onbemand, maar de volgende keer de toren wordt bemand en dan kan je dus samen net de baan oprijden. Dus dan krijgen we wel de jaren of de clearance krijgen op de baan om te rijden. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Please fasten your seatbelts. Op naar Gran Canaria. Op naar Gran Canaria. Ja. En we gaan nu op naar je zijde van het voet. Klimmen nog een. We zetten nog. Jongen door de voet. Wat nou? Nou, dan hoor je auto een geluidje dat er op die jongen toe voet is kwam met bijna, hij zou nog gewoon, hij moest naar Toersen, dat naar mij Toersen met en jou er even een geluidje gewoon dat we er bijna binnen. Toen is Jost alweer vliegen al bijna naar de wolken en ik ging nog even klimmen en ik zet hem nog even op flight level 140. Stel je voor, je zit in een echte Boeing 737. Ja. Ken je die nog vliegen? Nee. Ik zoek net allemaal vliegen kennen, maar ik denk nou 100-400% weet ik er woord van. Ja. Maar helemaal natuurlijk nog net. Nee. Dit gaat wel 4, hè? Dit gaat wel, maar soms wel in 4 jaar. Ja, klopt. Ja. Ja, ik ken de stewardess, ik ben nog op letten. Dan komt de stewardess? Daar komt de stewardess. Wat zei ze? Nou, ze kennen me nou wat meer riepen, zei ze, dus... The captain has turned off the seatbelt sign. You may now take off your seatbelt. Daar is de landingsbaan? Daar is de landing, ja, klopt. Ja. Is het eigenlijk moeilijk, landen? In ieder geval het moeilijkste wat er is. Ja. Altijd spannend dit? Ja, altijd spannend. Altijd geconcentreerd op. $50, $40, $30, $20, $10. Wat weer? Ja, weer een landing. Zweet op maar erg? Helemaal. Op naar het strand van Gran Canaria. Op naar het strand van Gran Canaria. Het is hier wel warm hier, hè?
Goeie. Goeie. Wat ben je aan dan? Shirt wel, hè? Kattenbakvulling. Kattenbakvulling. Doe maar. Dan zitten ze tenminste niet in de tuin. Moet maar eens kijken in de tuin. Dat zijn de katten van de buren. Ver. Oh, daar, ja, ja. Dat is ik net een beetje. Dat is net een beetje, nee. Maar dat ben net je eigen katten. Nee, die komen er net uit. Die mag je net aan moeten. Nee, alleen op de plaats. Oké. Dus En dan schieten de katten van de buurt niet te vol. die schieten vol. Ondanks kattenschrikken wat erin zit. Kattenskrik? Ja. Dan moeten ze eromheen lopen, maar dat is net. Nee, of van schrik met ze schieten. Misschien wel. Maar helemaal zie je nou aan de wand. Nou, ik schep het elke dag uit. Elke dag. Ja, wat moet je anders? En dan donder je het bij de buurt niet in de tuin? Nee, dan gaat het in de huisemmer. Nee, dat ook niet. Ik zal dit naar binnen brengen, want Ja. hè?